Veel belangrijke genodigden vanochtend voor de viering van 50 jaar BASF in de Antwerpse haven. Gedelegeerd bestuurder Wouter de Geest blikte niet alleen terug op de voorbije halve eeuw, maar kondigde ook een nieuw initiatief aan waarbij BASF Antwerpen de komende 3 jaar mee jongeren wil ondersteunen in de zogenaamde STEM-studierichtingen, waarbij ze opgeleid worden tot wetenschappers en technici. We willen een betere vorming met state-of-the-art infrastructuur mogelijk maken om de opstap naar de boeiende werkomgeving in de Antwerpse haven met al haar chemische, industriële en logistieke activiteiten te vergemakkelijken. We voorzien hiervoor een bedrag van €300.000. Om dat engagement formeel te maken, werd een charter ondertekend tussen BASF en de stad Antwerpen. Er werd ook Vlaams minister-president Peters opgeroepen om via hefboomfinanciering zelf ook extra geld vrij te maken. BASF viert nog een hele dag feest en sluit zijn viering vanavond af in het Hilton Hotel.